Super trots op deze Platform Experience Dag die we vandaag gehad hebben met meer dan 100 genodigden. We hebben vandaag uitgebreid ons platform gedemonstreerd en wat er allemaal mee kan. Als gastspreker hadden we John Reimer van Forrester, de bedenker van het low-code woord. En die heeft aangegeven hoe belangrijk de low-code markt al is en nog belangrijker gaat worden. Onze partner ATS Global heeft hun ervaringen gedeeld met al onze gasten. En tot slot wil ik onze partners bedanken voor hun aanwezigheid en het uitnodigen van al hun relaties. Today I talked to the group about the low-code development platform market. I talked about what low-code means, what low-code platforms are. I talked about the market segments that exist. I shared some of Forrester's data about how many people are adopting low code, who's adopting it, which role players are adopting it, what they're doing with low code. And then I shared my thoughts about the future. Ik had kennis gemaakt met Thinkwise op een avondbijeenkomst in Eindhoven. En dat had mij toen getriggerd. Zo van ja, dat zou het interessant kunnen zijn, maar dat was echt alleen maar een opwarmertje. Het gaf niet voldoende uitleg over hoe het nou in de praktijk zou gaan werken. En die uitleg zou ik vandaag kunnen krijgen en zo heb ik hem ook ervaren. Het was bijzonder nuttig. Ja, het was een hele mooie dag en het was gaaf om hier te zijn. Ontvangst was hartstikke goed en leuk om de verhalen te horen die gepresenteerd worden. Het waren hele goede presentaties en ik heb een hoop van opgestoken. Ja, wat voor mij heel duidelijk is dat model-driven development natuurlijk de toekomst is. En wat ik vandaag bij Thinkwise heb gezien is toch wel heel gaaf om te mogen zien hoe je eigenlijk op deze manier heel snel software kan ontwikkelen. En dat is natuurlijk voor ons ook een grote droom en gaaf om dat hier vandaag ook te hebben mogen zien. We hebben allemaal idee van wat wij dromen als we iets willen bereiken die toekomstbestendig is en systemen koppelen. Alleen die droom is eigenlijk geen droom meer. We zijn wakker en het bestaat en het gaat nog verder.